Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als felicitatie naar Evert en Tineke Bruinsma-Scheltema. Zij vieren aanstaande dinsdag hun 55-jarig huwelijk. Ook zijn er bloemen gebracht bij Seppi en Antje Wiersma de Jong. Zij vierden 19 mei hun 60-jarig huwelijk. Vandaag is Tineke Bruinsma organist, lector is Japke Gideon en voorganger is dominee Buiting uit Heino. De eerste collecte van de diaconie is bestemd voor jong pastoraat en de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ons intochtlied is Psalm 66, de versen 1 en 7 en we zingen die indien mogelijk staande. Wensen we u een gezegende dienst. Ja, sorry. Er is gelegenheid voor een stil persoonlijk gebed. En wij belijden dat onze hulp is in de naam van de Heer, die de hemel en de aarde gemaakt heeft, die ons trouw blijft tot in eeuwigheid en die nooit zal loslaten al het werk dat zijn hand eenmaal in ons leven is begonnen.
En daarom hoor ons aan, eeuwige God, hoor naar ons bidden. Gij die ons hart aanziet, die onze diepste diepte peilt, blijf ons niet verborgen. Wij herkenden u niet, wij zochten onszelf. Heer, vergeef ons. Doe ons herleven en maak ons weer nieuw. Geef ons uw genade en breng ons in het reine met u en met elkaar. Zegen ons met vrede en laat over ons lichten uw heilig aangezicht. Amen. Gemeente, het voelt voor mij goed om hier weer eens te zijn. Een enkele maal, zo doorgaans 1 keer per jaar, dan mag ik hier nog een keer terugkomen van lang geleden. En dat voelt heel goed, dat voelt vertrouwd, bekende gezichten. Het enige is, maar dat weet ik van mezelf ook, dat ze denkt, hé, er zijn iets meer grijze haren bijgekomen dan de laatste keer dat we elkaar zagen. En het brilletje is wat sterker geworden. Nou was ik mijn bril vergeten, maar gelukkig, ik bekende dat aan Teun die mij kwam halen in Franeker. En die zei meteen, oh, kijk eens, dus zo word je dan weer aan alle kanten geholpen. Dus als ik iets verkeerd zeg, dan ligt het aan de bril van Teun. Gemeente, wij willen nu de naam van de Heer aanroepen om ontferming. Tegenover hem belijden waarin wij tekortschieten. Maar we willen voor alles zijn naam prijzen, omdat wij weten dat zijn barmhartigheid geen einde heeft. Aansluitend op ons gebed zingen wij lied 304. Laat ons bidden. Goede, getrouwe God, tegenover u belijden wij en tegenover elkaar dat wij zo vaak tekortschieten. Dat wij dingen doen waarvan we ons afvragen, waarom doe ik dat eigenlijk? Was het nou nodig? Had ik dat niet beter op een andere manier kunnen zeggen of doen? Tegenover u belijden wij dat wij zo vaak dingen hebben nagelaten. Dat wij anderen hebben laten zitten waar we hadden kunnen helpen. Dat wij de aandacht die wij een ander hadden kunnen geven, besteed hebben aan dingen die minder nodig zijn. Misschien zelfs wel onnodig. Tegenover u belijden wij dat. Wij leggen het voor u neer. Met al het tekort van ons eigen leven en het tekort van de hele wereld. Al die angst die op ons afkomt. Of het willen of niet. We kunnen wel stoer en sterk zijn, maar we zijn ook wel bang. En ook dat leggen we allemaal voor u neer. Om dan weer verder te kunnen. Want pas als we al die dingen hebben afgelegd, kunnen we onze rug weer rechten. Kunnen wij vooruit gaan. Wetend dat gij de God zijt die ons leven geeft. Eeuwig leven. Wij bidden, Heer, ontferm u. Christus, ontferm u. Heer, ontferm u over ons. Amen. Wij zingen lied 304.
Weet u, de apostel Paulus schrijft aan de bewoners van Filippi het volgende. Nu u door Christus zozeer bemoedigd wordt en liefdevol getroost, nu er onder u zo'n grote verbondenheid met de geest is, zoveel ontferming, zoveel medelijden, maak mij dan volmaakt gelukkig door eensgezind te zijn, één in liefde, één in streven, één van geest. Handel niet uit geldingsdrang of eigenwaan, maar acht in alle bescheidenheid de ander belangrijker dan uzelf. Heb niet alleen uw eigen belangen voor ogen, maar ook die van de ander. Laat onder u de gezindheid heersen die Christus Jezus had. Hij die de gestalte van God had, hield zijn gelijkheid aan God niet krampachtig vast, maar deed er afstand van. Hij nam de gestalte aan van een slaaf, werd gelijk aan een mens. En als mens verschenen, heeft hij zich vernederd en werd gehoorzaam tot in de dood, ja, de dood aan het kruis. Daarom heeft God hem hoog verheven en hem de naam geschonken die alle naam te boven gaat, opdat in de naam van Jezus elke knie zich zal buigen, in de hemel, op de aarde en onder de aarde. En elke tong zal belijden, Jezus Christus is Heer, tot eer van God de Vader. Gemeente, het is vandaag de Wezenzondag, zo heet die zondag in de kerkelijke traditie. De zondag tussen hemelvaart en Pinksteren. En de gedachte daarachter is eigenlijk dat, ja, alsof Jezus er even niet zou zijn. Maar hij heeft zelf gezegd, ik zal jullie niet als wezen achterlaten. En het is de kunst, de levenskunst, de christelijke levenskunst, om daaraan vast te houden. Om te blijven geloven, ook wanneer wij niet zien. Om te blijven geloven, ook als alles erop duidt dat geloven eigenlijk onzin is. Waarom zou je geloven? Wat voor nut heeft het? Wat heb je er eigenlijk aan? En zo wordt het ons ingefluisterd door een ander en misschien ook wel een klein beetje door onszelf. We zwerven, we drijven heen en weer tussen geloof en ongeloof. Tussen zeker weten en er niets meer van willen weten. Dat deed mij denken aan het verhaal van Thomas. Eigenlijk wordt dat vaak op de zondag na Pasen gelezen. Maar ik vond het voor deze zondag, die Wezenzondag, ook wel een mooi verhaal. Daarover wil ik het vandaag met u hebben. Of liever gezegd, ik wil mij, maar dat zal u straks wel duidelijk worden, even proberen te verplaatsen in de rol van Thomas. Maar eerst willen wij God bidden om het licht van zijn Heilige Geest. En wij zetten dat gebed zingend voort met de woorden van lied 314, Heere Jezus, om uw woord. Laat ons bidden. Goede God, wij bidden u, zend uw licht en uw waarheid en verlicht de ogen van ons verstand om uw heilige geheimen te verstaan. Geef dat wij ze zo horen, dat we niet alleen hoorders, maar ook daders van het woord zijn. Dat wij vrucht mogen dragen, het koninkrijk der hemelen waardig. Door Jezus Christus onze Heer, die met u en de Heilige Geest, één enige God, leeft en regeert in de eeuwen der eeuwen. Amen.
één lezing vanmorgen. En die is uit het Evangelie van Johannes, het 20e hoofdstuk, vers 19 tot 29. Daarna zingen wij lied 644 geheel. Op de avond van die eerste dag van de week waren de leerlingen bij elkaar. Ze hadden de deuren afgesloten omdat ze bang waren voor de Joden. Jezus kwam in hun midden staan en zei: "Ik wens jullie vrede." Na deze woorden toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren blij omdat ze de Heer zagen. Nog eens zei Jezus: "Ik wens jullie vrede. Zoals de Vader mij heeft uitgezonden, zo zend ik jullie uit." Na deze woorden blies hij over hen heen en zei: "Ontvang de Heilige Geest. Als jullie iemand zonden vergeven, dan zijn ze vergeven. Vergeven jullie ze niet, dan zijn ze niet vergeven." Een van de 12, Thomas, dat betekent tweeling, was er niet bij toen Jezus kwam. Toen de andere leerlingen hem vertelden: "Wij hebben de Heer gezien", zei hij: "Alleen als ik de wonden van de spijkers in zijn handen zie en met mijn vingers kan voelen, en als ik mijn hand in zijn zij kan leggen, zal ik het geloven." Een week later waren de leerlingen weer bij elkaar en Thomas was er nu ook bij. Terwijl de deuren gesloten waren, kwam Jezus in hun midden staan. "Ik wens jullie vrede", zei hij. En daarna richtte hij zich tot Thomas: "Leg je vingers hier en kijk naar mijn handen. En leg je hand in mijn zij. Wees niet langer ongelovig, maar geloof." Thomas antwoordde: "Mijn Heer, mijn God." En Jezus zei tegen hem: "Omdat je me gezien hebt, geloof je. Gelukkig zijn zij die niet zien en toch geloven." We zongen ook gezang 644.
Aansluitend op de stilte na de overweging zingen wij de aangegeven coupletten van lied 650. Gemeente van onze Heer Jezus Christus, gemeente van Arum. Jullie weten wie ik ben. Ik ben Thomas. Thomas heet ik. En dan hoor ik jullie meteen al aanvullen, oh ja, de ongelovige Thomas. En ik kan het jullie ook niet kwalijk nemen, want met die bijnaam ben ik nou eenmaal bekend geworden. Niks aan te doen. Sommige mensen dragen een bepaalde bijnaam hun hele leven nu eenmaal met zich mee. Vooral koningen hebben daar een handje van. Karel de Grote, Hendrik de Zeevaarder, nou ja, daar kun je nog mee voor de dag komen. Maar ongelovige vind ik eigenlijk een hele onplezierige bijnaam. Hoezo ben ik ongelovig? Maar goed, ik weet best natuurlijk waarom jullie me zo noemen. Laten we even bij het begin beginnen. Jullie weten dat mijn grote vriend en leermeester Jezus van Nazareth door de Romeinen ter dood is veroordeeld. En waarom? Ze waren doodsbenauwd dat hij koning wilde worden. Ja, dat betekent, dan zie je meteen hoe ongelooflijk slecht ze hem snapten. Want koning worden was natuurlijk nou net het laatste wat Jezus in zijn hoofd had. Niks voor hem, koning worden. Nou, waarom niet? Omdat er voor Jezus nu eenmaal maar één koning is. Eén echte koning. En dat is de eeuwige, de schepper van hemel en aarde. En hij was ervan overtuigd dat er eenmaal een dag zou komen dat dat koningschap van die eeuwige echt aan het licht zou komen. Dat niet de heersers en de machthebbers en niet de Romeinen het laatste woord zouden hebben, maar God, zijn Vader, God, de schepper van hemel en aarde. Maar weet je wat het is? Als de Romeinen het woord koning hoorden, dan dachten ze aan koningen zoals hun eigen keizers met wapens en soldaten en dergelijke, die aan de macht waren gekomen door de rest eronder te houden. En dat ging niet met lieve woordjes of met de kracht van argumenten. Koningen, die moest je in één adem noemen met geweld, met paarden en wagens. En dat was, geloof me hoor, echt helemaal niks voor Jezus. En toen Jezus naar Jeruzalem wilde gaan om het Pesachfeest te vieren, het feest van de bevrijding uit Egypte, heb ik hem nog tegen willen houden. En toen hij toch volhield en zei, nee, ik moet naar Jeruzalem gaan, toen heb ik gezegd, nou oké, maar dan ga ik wel met je mee. Als jij daar zo nodig moet sterven, nou, dan wil ik ook liever dood. Nou, noem je dat ongelovig? Nou, zeg het maar. Ik vind het persoonlijk niks voor een ongelovige. Nou, weet je, ik heb wel mijn vragen gehad. Dat hebben we allemaal wel. Ik herinner me dat Jezus een keertje zei dat zijn vader een huis had met vele woningen en dat hij ervoor zou zorgen dat er voor ons ook plaats zou zijn. Nou ja, ik moet je eerlijk zeggen, daar word ik wel eens een beetje moe van. Want dan zei hij, ik ga erheen om voor jullie plaats. Ja, nou ja, dat zal wel, maar hoe kunnen we jou nog volgen als we niet eens weten waar je heen gaat? En dat was echt niet sarcastisch bedoeld hoor. Ik begreep hem eerlijk gezegd niet altijd even goed. Maar is dat nou meteen een reden om mij ongelovig te noemen? Nee, er was iets anders. Dat was veel ingrijpender en veel heftiger. Jezus ging dus inderdaad toch naar Jeruzalem, ondanks het feit dat ik hem had gezegd, doe het nou niet. En waar ik al bang voor was, is gebeurd. Ja, natuurlijk, daar kun je op rekenen. Hij is gearresteerd. Ik was er bang voor, maar hij luisterde niet. Als ik terugdenk aan wat er toen allemaal gebeurde, dan slaat me de angst nog om het hart. Weet je wat het is? De Romeinen, die maakten echt heel korte metten met mensen die koning wilden worden in plaats van hun keizer. Jezus werd dan ook ter dood veroordeeld.
En de manier waarop ze hem ter dood hebben gebracht, dat zal ik jullie maar besparen. Ik zeg alleen dit: kruisiging is een van de meest gruwelijke manieren om iemand heel langzaam en op een uiterst smerige manier te doden. Nogmaals, ik bespaar je de details. En toen hij dan eindelijk dood was, hebben een paar mensen ervoor gezorgd dat zijn lichaam niet op de vuilnisbelt terecht kwam, maar dat hij op een nette manier begraven werd. Dat was het einde. De andere leerlingen die zijn nog een tijdje bij elkaar gebleven. Ze vonden het fijn om samen herinneringen op te halen. Nou ja, dat was niks voor mij. Weet je wat het is? We hebben allemaal onze eigen manier om met verdriet om te gaan. Sommige mensen vinden het als iemand overleden is fijn om nog even bij elkaar te blijven, herinneringen op te halen. En anderen zeggen, nou laat maar, laat mij maar eventjes wat in mijn eentje verwerken. Nou ja, zo eentje ben ik er nou. Het is een kwestie van karakter. Ik hoef er niet zo nodig over te praten, ik hoef niet zo nodig verhalen te vertellen, herinneringen op te halen. Ik ben de stad uitgegaan, ik heb een stille plek opgezocht, dat is niet zo moeilijk in de woestijn. En een paar dagen later, toen ik me weer een beetje herpakt had, ben ik teruggegaan naar de stad. En wat ik toen aantrof, laat ik om te beginnen dit zeggen. Ik snap heel goed dat sommige mensen door verdriet en teleurstelling allerlei vreemde dingen meemaken. Zo zijn er een paar vrouwen naar het graf gegaan om de resten van Jezus te verzorgen. En ze vonden hem niet. En ze zijn zich lam geschrokken. Toen zijn Petrus en Johannes ook gaan kijken. En die vonden ook alleen maar een leeg graf. Dan merk je weer eens hoe verdriet met je op de loop kan gaan. Plotseling ontstond er een gerucht. Een paar vrouwen, zeg ik er maar even nog nadrukkelijk bij, die hadden Jezus gezien. Ja, gezien en gesproken. Nou, ik zal je één ding vertellen, ik weet hoe een gekruisigde eruit ziet en hoe dat vernielde lichaam, ik zei al, ik bespaar het je. Maar ze bleven volhouden. Wij hebben de Heer gezien. Laariekoek, broeders en zusters. En ik werd er gewoon nederig van. Nederig, waarom? Ik voelde me in mijn verdriet gewoon niet serieus genomen. We hebben hem aangeraakt, zeiden ze. We hebben zijn wonden gezien. We weten dat het Jezus was. Hij was anders, ja, dat wel. Hij was niet hetzelfde, maar wel dezelfde. Nou, dat was ook een slimme opmerking, maar ik begreep er nog echt niks van en ik geloofde er ook niks van. Snapt u het nou? Nou, ik niet. Ik werd nijdig door die ontkenning. Want ik voelde het alsof mijn verdriet ontkend werd. Thomas, je bent wel verdrietig. Nee, niet doen joh, nergens voor nodig. Hij leeft. Ja, hij leeft. Ik weet toch hoe die was. Nou toch op. En toen ben ik misschien een beetje bot, maar toen ben ik uitgevallen. Toen heb ik gezegd, ja, pas als ik zijn wonden aanraak. Pas als ik mijn hand in zijn zij kan leggen, waar de speer hem heeft gestoken. En die handen met de spijkers, pas dan geloof ik er iets van. Nou ja, dat was een beetje een botte opmerking, maar noemen jullie dat ongelovig? Nou, ik niet. Ik noem het gewone nuchterheid. Wie zulke vergaande dingen beweert, moet ook met harde, vergaande bewijzen komen. Dat zou het einde geweest zijn als mij een paar dagen later niet iets heel bijzonders was over iets. Ja, en nou moet ik me van tevoren verontschuldigen, want ik ga iets vertellen waar je eigenlijk niet over kunt praten, wat je niet onder woorden kunt brengen, maar tegelijkertijd kan ik er niet over zwijgen. Dat is lastig, maar ik kan alleen maar een poging doen om het een beetje onder woorden te brengen wat er gebeurde. We waren bij elkaar, ik was bij ze gebleven, bij die anderen.
Want er hing een sfeer om hen heen, waardoor ik ze toch niet alleen kon laten. We hadden de deur op slot, we hadden de luiken gesloten. Want ja, je weet maar nooit wat er gebeurt in deze warrige, woeste tijden. En toen was hij plotseling bij ons. Jezus was bij ons. En ik zei jullie al, ik weet hoe een lijk eruit ziet na een kruisiging. Zag hij er dan zo uit? Ja, nee, ik weet het niet. Ik weet ook niet hoe ik het wist, maar ik wist één ding zeker. Ik wist dat het Jezus was. Niet hetzelfde, maar wel dezelfde. Want er ging iets van hem uit, waardoor ik van hem hield. Waardoor ik altijd met hem verbonden was geweest. Hij kon je aankijken. Hij kon je aankijken op een manier dat zei: ik weet precies wie jij bent. Ik weet wat er in je omgaat. Ik weet wat je denkt. En toch hou ik van je. Toch ben je mijn vriend, mijn discipel, mijn leerling. Voor alles, mijn vriend. Ik hou van je. En aan die blik herkende ik hem. En toen was er nog iets met wonden in handen en voeten en zo. Ja, ik weet niet eens meer of ik ze nou inderdaad heb aangeraakt, die wonden. Ik weet het niet meer. En hoe dat ging, maar ik weet dat hij er was. En ik weet dat ik op dat moment besefte, hij is gestorven, absoluut, maar hij is niet dood. Hij is hier, hij is bij mij, hij is bij ons, hij ziet mij, hij kent mij, hij houdt van me. En dat besef, dat heeft zich zo stevig, zo vast meester van mij gemaakt, dat ik alleen maar kon zeggen, hij leeft. En toen zei Jezus iets tegen me, nou hoe hij het precies zei weet ik het niet meer, maar kwam hierop neer, blijf nou maar vertrouwen. Blijf nou maar vertrouwen. Ook als je me niet ziet, moet je maar op me vertrouwen. Want je weet dat ik door dichte deuren heen kom. En ik heb op dat moment gemerkt dat de meest hermetisch gesloten deur, de deur was van mijn eigen hart. En daar is hij dwars doorheen gekomen. En hij heeft bezit van mij genomen. En ik kan alleen nog maar zeggen, hij leeft. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen.
Gemeente, de kerk heeft altijd geprobeerd om het belijden samen te vatten in een aantal woorden, in een formule. Maar we weten allemaal hoe moeilijk dat is. Er zijn zoveel belijdenissen verschenen door de eeuwen heen. En eigenlijk allemaal uitwerking van dat ene woord: ik geloof in Jezus Christus, de levende Jezus Christus, de Zoon van de levende God, die gestorven is, maar leeft. En een van de pogingen om dat onder woorden te brengen vinden wij in lied 344. En met die woorden willen wij ons geloof belijden. En ik wil u vragen om dat staande te doen. Wij willen nu God danken en bidden. Wij sluiten gebeden af na het stilgebed met het Onze Vader dat wij zingen met de woorden van lied 370. Laat ons bidden. God van wijsheid en liefde, oorsprong en gever van alle goede dingen. Wij danken u voor al uw zegeningen, voor uw voortdurende zorg, voor heel uw schepping. Wij loven u om het geschenk van ons leven, om uw hand op ons die ons leidt, om uw liefde in ons die ons draagt, om de bescherming waarmee gij ons omringt. Wij loven u en wij geloven, maar wij zijn ons er zo van bewust dat er zoveel is dat strijdig is met dat geloven. De barre werkelijkheid van de wereld om ons heen, de barre werkelijkheid in al die landen waar mensen op de vlucht zijn, miljoenen en miljoenen, die geen huis en haard meer hebben dat zij het hunne kunnen noemen. Die vluchten omdat ze bedreigd zijn, leven, hun werk, door voedselgebrek. Omdat ze andere dingen geloven of denken dan toegestaan is door de machthebbers. En wij bidden nu ook voor al die mensen die zelf machthebber zijn. Die hun eigen wil verkondigen.
hun eigen verhaal vertellen. En anderen daaraan ondergeschikt maken. Wij bidden u voor de mensen in Oekraïne, voor de vluchtelingen. We bidden u ook voor al die andere vluchtelingen. Voor landen waar tentenkampen na tentenkamp verrijst. Om mensen tenminste nog iets te geven wat in de verte op een onderdak lijkt. Geef ons, Heere God, de moed om daarin mensen bij te staan. De hulpvaardigheid, de gulheid, de generositeit om anderen te helpen. Wij danken u, Heere God, voor onze vrienden, voor ons dagelijks werk, voor alle blijde vooruitzichten, voor de kostbare herinneringen, voor de vreugden die ons verkwikken en voor de beproevingen die ons leren op u te vertrouwen. Voor alles zegenen wij uw naam, om Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, om de levende tegenwoordigheid van uw geest, om uw kerk, het lichaam van Christus, om de bediening van woord en sacrament, om al de tekenen van uw genade. Want in onze zwakheid zijt gij onze kracht. In onze duisternis zijt gij het licht. In ons verdriet zijt gij troost en vrede. Van eeuwigheid tot eeuwigheid immers zijt gij onze God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Hoor ons wanneer wij de namen noemen van hen aan wie wij op dit moment heel in het bijzonder moeten denken.
Gemeente, u hebt nu gelegenheid om uw gaven te geven. En daarna zingen wij als slotlied lied 416.
Gemeente, nu wij hier vandaan gaan, mogen wij ons gedragen weten door de zegen van de eeuwige. Want de Heer zegent u en hij behoedt u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u zijn vrede.